Op een persconferentie dinsdagochtend op het ministerie van Onderwijs aan de Caveludistraat in Paramaribo-Zuid is minister Robert Peneux van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur ingegaan op diverse zaken rondom de kwaliteitsverbetering van het onderwijs, herwaardering en het sluimerende conflict met de Bond van Leraren en de Alliantie van Leerkrachten in Suriname. Volgens minister Peneux mogen leerkrachten vanaf het schooljaar 2017 tot 2018 niet meer dan 35 uren per week werken. We hebben in het kader van het herwaarderingsbesluit hebben wij gezorgd ervoor dat twee componenten zeer belangrijk zijn. Het eerste component was het looncomponent. We hebben dat intussen al geïmplementeerd. Maar het tweede waarmee het herwaarderingsbesluit te maken heeft te maken met de organisatorische aspecten binnen schoolstructuren, maar ook de kwaliteitsverbetering van ons onderwijs in zijn totaliteit. En de bestuurlijke hervormingen die noodzakelijk zijn om efficiënt en effectief te kunnen werken. We hebben een goed gesprek gehad met de VOLS. Dat gesprek is gisteren geweest om 9 uur onder leiding van de heer Marcelino Nercus. We hebben een vruchtbaar en ook een goed gesprek gehad met de heer Wilgo Valies als voorzitter van de Bond van Leraren en de Alliantie van Leerkrachten in Suriname. En we hebben vanmorgen ook een goed gesprek gehad met het FIBOS. FIBOS staat voor de Federatie van Instellingen Bijzonder Onderwijs Suriname. We hebben de zaken zoals voorbereid door de presidentiële commissie en het ministerie hun voorgehouden. En het getuigt bij mij dat de zaken goed zijn overgekomen. En natuurlijk had iedereen het recht om zijn zegje te doen. De zaken die geïmplementeerd zullen worden voor dit schooljaar 2017-2018 zijn als volgt. Fictieve uren, die uren zullen tot het verleden gaan behoren. Wat zijn fictieve uren? Fictieve uren zijn lesuren die worden toegekend aan een onderwijsgevende zonder dat betrokkenen actief een les verzorgt. De fictieve uren hadden we over een hele reeks op de middelbare scholen. We hadden het over sectievoorzitteruren, intersectievoorzitteruren. Die uren worden gehandhaafd volgens de oude regelingen. De sectievoorzitter en de intersectievoorzitter zijn de bepalende organen binnen de school die bijeenkomen om de leerstof en het curriculum te bespreken. Dus die uren die reeds in de oude benadering werden gegeven, zullen ook nu gegeven worden. Daarover zijn we recht overeind. Maar practicumuren, stagebegeleidinguren, verificatiecommissieuren, lesuren, fictieve uren voor de secretaris van de examencommissie. Die uren worden uiteindelijk afgeschaft. Waarom? We hebben gemeend om in het kader van de goede controle van de financiën op de scholen de interne controle in stelling te brengen, zodat de financiën van de scholen goed doorgelicht worden. Als de docent in de stage op een pedagogisch instituut of op een IMEO-school een leerling begeleidt, dan zal betrokken docent niet voor een extra uur betaald worden. De docent zal wel betaald worden voor een vervoerstoelage, omdat het vervoer wordt ingezet om de student te begeleiden op de plaats aldaar. Geef een voorbeeld. Mevrouw Mathilda geeft les op een pedagogisch instituut. Ze is op de maandag ingeroosterd
op het 3e, 4e, 5e en 6e lesuur om studenten van een bepaalde klas te begeleiden. Dan zal mevrouw Mathilda wel betaald worden voor haar vervoer, omdat ze bijvoorbeeld van SPI rijdt naar bijvoorbeeld de Baronschool of naar de Verwijnschool, maar mevrouw Mathilda zal niet een extra uur boven de 28 lesuren voltijdsrooster betaald worden, omdat het in het rooster valt en inherent is aan de taak. We hebben een ordening gebracht in het stukje overuren. Ik geef de samenleving een voorbeeld wat speelde. Mevrouw Hoepel is docent op het IMEO. Mevrouw Hoepel heeft op het IMEO 35 lesuren die ze les verzorgt. Dat betekent, mevrouw Hoepel krijgt 28 lesuren, een voltijdsalaris en nog 7/28 van die bezoldiging extra op haar loon. Mevrouw Hoepel is daarnaast ook nog intersectievoorzitter. Mevrouw Hoepel is daarnaast ook nog stagecoördinator. En kijk, nog 5 uur, dus mevrouw Hoepel komt al op 40 uren. Mevrouw Hoepel besluit op de avondopleiding nog 15 uren te draaien, is daar ook nog intersectievoorzitter en ook nog voorzitter. Mevrouw Hoepel komt met die 15 uren, 40 en 15 op 55 uren, met nog 4 uren op 59 uren. Dus mevrouw Hoepel krijgt 28 lesuren betaald en 21 overuren. Dat zou moeten inhouden dat wanneer mevrouw Hoepel dat in staat is te doen, dan betekent dat mevrouw Hoepel helemaal out of order is. Zaterdag en zondag is niet genoeg om te rusten en de kwaliteit gaat ten onder. Wat wij nu hebben gezegd, wij gaan het systeem bewaken. Mevrouw Hoepel heeft nu wel het recht om les te geven. 35 uren, maar boven 35 uren gaat ze niet ingeroosterd worden. Dus betrokkenen krijgt maximaal 35 uren. In het nieuwe systeem zullen dus jonge leraren die parttime op de scholen zijn en die voltijds willen komen, de gelegenheid krijgen nu voltijds in te stromen. Maar de gelegenheid wordt ook geboden dat leraren zich nu beter kunnen concentreren op hun taken en dat de kwaliteitsbewaking binnen het onderwijs gehandhaafd is. Het onderwijs is een professioneel beroep. Het onderwijs is een beroep waarbij we werken met het cognitief vermogen, kennis van kinderen. Het is geen pitje play. Wanneer wij naar de arts zouden gaan, gaan wij ook niet van een halve dokter medische behandeling willen. Wanneer we in een vliegtuig stappen en we zouden horen dat de piloot geen vaardigheden en brevet heeft, gaan we ook niet in een vliegtuig springen. Wij gaan uit van bevoegdheden die mensen op papier kunnen tonen. En wanneer die bevoegdheden zijn getoond, dan kunnen we zaken in heroverweging nemen. Ik heb het ook al gezegd. Wanneer betrokkenen, en ik wil niet mevrouw Welles bespreken, ik praat over het totale apparaat. Wanneer betrokkenen kunnen aantonen dat ze het diploma bezitten en dat diploma kunnen brengen, dan zullen we de zaak wederom bekijken. Op dit moment is er geen diploma boven water gekomen. Dus als betrokkenen is ontslagen, dan is betrokkenen ontslagen volgens de richtlijnen gegeven binnen het ambtelijke en de kwaliteitsvereisten die gelden. Leerkrachten hebben elk jaar het recht om mutatie aan te vragen. De mutaties die door leerkrachten zijn aangevraagd, die zullen bewerkstelligd worden. Natuurlijk, u weet dat het de taak is van het ministerie van Onderwijs om zorg te dragen dat alle scholen volledig bevoegd kader hebben en bekwaam zijn. De bekwaamheid is zeer belangrijk, dus je hebt aan de ene kant de bevoegdheid, maar de bekwaamheid. We hebben toen in Coroni, u weet dat daar de resultaten heel slecht waren in Coroni,
hebben wij gemeend daarin wat verandering te brengen, om wat meer ervaren leerkrachten op die school te brengen, omdat de rapportage ons heeft bereikt dat heel veel leerkrachten van de Tatacolenschool jonge leerkrachten waren en we willen wat oudere ervaren leerkrachten brengen. Dat heeft tumult veroorzaakt, waardoor we uiteindelijk bezig zijn een exercitie te plegen hoe we uiteindelijk verschillende mutaties zullen beoordelen en hoe we aanpassingen kunnen brengen. Natuurlijk, wanneer je in een stafvergadering zit en je gebruikt het woord job rotation, en job rotation houdt in dat je met dezelfde bekwaamheden en bevoegdheden die je hebt, probeer je betrokkenen te verschuiven naar een andere school om het niveau op te krikken, is die interpretatie een beetje verkeerd begrepen, waardoor in Nikeri op een gegeven moment, bijna kan je zeggen, een aantal leerkrachten zijn gemuteerd die heibel hebben getoond daartegenover. De commentaren vanuit het veld hebben wij kritisch bestudeerd en we hebben dus voor Nikeri en enkele andere kleine districten waar we een probleem hebben ondervonden, hebben we die mutaties nu in heroverweging en we gaan kijken hoe we met die kwestie omgaan. Maar het is geenszins de bedoeling dat we leraren onaangenaam zijn, wat we wel ook hebben gedaan, dat leraren die in Kommerwijnen wonen, of leraren die in Para wonen, of leraren die in Coroni wonen, dichtbij worden gezet in de woongebieden waar ze blijven. Van deze kant uit als minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, als hoofdverantwoordelijkheid over onderwijs, onderwijsbeleid en bestuurlijke vorming, vraag ik u dat we samenwerken aan de ordening. Onderwijsgevende, uw toekomst is mijn toekomst. Uw belang is mijn belang. Het is belangrijk dat wij allen weten waaraan u aan toe bent, waaraan ik aan toe ben. Ik vraag u bij deze de ondersteuning en maandag 2 oktober zullen we met volle vaart wederom de intrede doen van het nieuwe schooljaar 2017-2018.